Nou, ik ben wel tevreden. 104. Ik ben wel tevreden. Hoe gaat het van een beetje? Redelijk. Ik ben blij dat ik de 100 halen ga. Ik had nog 105 en het eerste keer ik dus. Wat dat betreft ben ik wel tevreden. Ik ben dan alleenstaand, ik heb 15 hier. En als je soks er net bij halen, dan kom je nergens. Hè? Al lang blij dat het goed dit. Hoe oud ben je, joh? Nou, 91. 2 maanden, 1 januari, dan word ik 92. En het bowlen gaat jou nog prima aan. Dat nacht wel, ja. Daar ben ik heel blij om. Als het net, dan haal ik er ik mee op. En zal ik het zijn, ik word helle en bracht van huis. Ik word weer mij waarom doen. Ik ga hier een kluis mijn eigen bal en sprong. En de voorzitter die helpt al bij de baan. Dus ik word een echt verwend wiefje. Als het minder wordt met mij en dan mag ik het missen, dan mis ik het echt. Ja, Je hebt het voor eerst nog net vernuit. dat hoop ik net. Maar het is wel zo, iedereen op deze wereld is wel een meisje van de dij. Hè? Je moet elke dag plukken. En straks van een weekend van op de radio werd, of op televisie van een versje van vroeger, dan dat op je bol wordt. En ik heel wie ik mij mee ben. Ik ga truien ben en ik ga zo'n lieds ben, ik ga zo'n achterlieds ben. Nou, dan ben je wel een riek meisje.